Ja, mijn naam is Jeremy Berry. Als je nou Tiervlei kent van die vroege jaren 60, zul je weten, ons het in de Grijsstraten gespeeld. En dan was er zekere wat ons genoemd het Sinkralen, die type van drie geslachten van een familie samengebleven het ons elkaar praten van die Bastian-kamp en die kamp. Nou, ik is nog van die Berry-kamp. En dan worden daarbij het groot geworden met de oma, met alle ooms en 14 neven op 1 jaar en nog 4 niggies. En zo het ons door alle geslachten groot geworden. Tot Tiervlei dan nu, ons sê altyd, die fase gaan het waar een gebouwde is. Nou, dit is nou die oorgang van Sinkralen gebouw. En daarvan werd ons aan de Elsies rivier toegetrek, maar daar was nou gebouwde is.